t-shirt, man. Wat gaaf, jongen. Ik denk dat ik totaal 1 uur geslopen heb. En de rest alleen maar gewoon heb liggen rollen en never mee stiekem gekeken of Bertha er nog stond. En die bleef staan. Want er stond op die nachtkastjes. Ja, uiteraard. Ja, ik heb eerst even lekker in bed gelet. In één keer was hij weg. In één keer was ik hij denk, weg. ja, geen wacht weg. Ja, dankjewel. Ja, een hele fijne prijs om te winnen. Mooier dan dat ik me had ooit kunnen dromen, voorstellen. Ik kom niet in mijn woorden, ik heb echt... We genieten gewoon echt gewoon vooral van wat hier gebeurt. Inderdaad, ik heb natuurlijk En die reacties, man. Je opent natuurlijk Facebook, de krant en dan zie je die foto. Ja, en dan heb ik moet heel eerlijk zeggen, mijn vrouw was met de kinderen bezig en ik heb even een troontje genoten toen ik alleen zo. Ik denk, ja, die foto, Ja. dat is echt, ja, dan denk je van het is echt. En dat is wel echt heel vet. Ja. Dus dat, Begin je zeker. alweer? Nee, nog net niet. Nee, die zien eruit. Ja. Maar de telefoon was echt 300 plus appjes en ja, ik heb er niet eens tijd voor gehad om nog te kijken nog. Dus ja, Is er overweldigend. überhaupt nog plaats op uw agenda? Ja, voorlopig niet, geloof ik. Nee, we zaten eigenlijk al vol. Dus ja, het zal er nu niet minder op worden. Maar ja, het is nog zo kort, dus we genieten er maar van. En gewoon lekker doorgaan nu. Dus genieten. Dankjewel. En dus volgend jaar het LVK weer in Venrooy. Maar heb je al een plannetje? Want de kerst natuurlijk ook zeggen, oké, we hebben hem eindelijk gewonnen. En hoe gaan we daarop voortleven, op die overwinning? Of zeggen ze volgend jaar weer in Venrooy, we gaan het nog een keer proberen. Ja, tuurlijk. Ja, we stonden er sowieso, in ieder geval in het paviljoen. Ja. Dus dat is Ja, om terug dat te is al geven. vet. Ja. Maar we gaan wel proberen om hem natuurlijk nou gewoon zo lang mogelijk hier te houden, wat dat betreft.